En we proberen iedere zomer een uniek evenement op een unieke locatie te creëren. De Alleskunner zijn eigenlijk 60 knotsgekke deelnemers die we hebben, die een programma van 35 spelletjes afronden. We hebben net het ochtendprogramma gehad waarbij we een groepsverband speelden, zodat er iedereen tegelijk kan meedoen. En nu vanaf de middag gaan de deelnemers afvallen. Dus je speelt eigenlijk een spelletje. Dat is heel simpel, dobbelstenen op een lepeltje plaatsen, zo hoog mogelijk. En degene die de laagste score heeft, die valt elke keer af. Dus de kunst is om niet de slechtste te zijn, want dan kom je eigenlijk uiteindelijk in de finale. En in die finale strijden de deelnemers om deze trofee. Die strijd begon 's ochtends al met veel enthousiastelingen. Het ochtendprogramma hadden we tegen de 60, 70 deelnemers ongeveer. Dan vallen er nu een aantal van af, houden er 40 over en na elk spel valt er dan een aantal af. Tot we aan het einde komen met 2 deelnemers die een prachtige finale spelen. En na de pauze werd al duidelijk dat Enzo in ieder geval geen alleskunner gaat worden. Wat is er misgegaan? Ja, vrij veel eigenlijk. Ik kon blijkbaar toch niet zoveel. Nee, geen echte alleskunner. Nee, helaas. Waren het dan ook moeilijke spelletjes? Best wel, ja. Je moest zeg maar rekenen en lezen. Niet je ding. Ondanks dat er maar 1 iemand kan winnen, is de sfeer goed in het Industrieel Museum van SAS van Gent. Het is wel heel leuk, want je wordt gemengd met allemaal verschillende groepen. Dus je staat niet als groep alleen, nee, het wordt steeds gemengd. Dus het is heel wisselend daardoor. En hoe zijn de spellen tot nu toe? Ja, hartstikke leuk. Veelzijdig, maar superleuk om te doen. Je ziet alleen maar lachende gezichten. Soms natuurlijk heel fanatieke kandidaten zeggen, ja, maar dit mag niet en die doet wat en ik val niet af. En je zal in de middag alleen maar meer fanatisme zien, want dat zijn natuurlijk de deelnemers die overblijven. En uiteindelijk kun je ook een prachtprijs winnen bij Dockside, een volledig verzorgd diner. Dus het gaat ook ergens om. En hoe groot acht je de kans dat je uiteindelijk weggaat met de alleskunner titel? Nou, niet zo groot hoor. Een beetje meer vertrouwen hebben. Nou ja, ik zou het leuk vinden dat ik vanmiddag nog een paar spellen mee kan doen, maar ik verwacht niet dat ik ga winnen hoor. Dat is lol, plezier, verbintenis tussen mensen die elkaar misschien niet zo vaak spreken. Misschien nu op straat weer elkaar wat vaker aanspreken. Hey, jij was heel goed of je kon er eigenlijk niks van. Dat ga je de komende week ook nog horen in het dorp. En dat vind ik eigenlijk het belangrijkste.